Dan begin ik nog even op een ei. Tegen welkom in deze laatste vesperviering van dit jaar. Dat ik je stingen en net meneer Wijlma, ik ben even, dat het zijn trieste reden, moet ik zeggen. Als voorzitter van uw werkgroep moet ik je vertellen dat uw verste wargelist en lid van uw werkgroep, Gerwin Hoekstra, slimziek is. Wij tochten van, hij mist al een heel skoft dat er net meer uw begeleerde koe omdat er ziek wie. En van Simmer liep het erop dat het een goede kant uit u die, maar hij had kwart bij slimme boodschap van de dokters kregen dat hij net weer beter kan. Dat wil ik je hem toch even vertellen als vesper-meewerkers en publiek. En wij wensen je hem alle sterkte toe en we zullen straks in de gebeden ik voor hem bidden. Uws helper is de Heer. O God, sjoch naar us om en liet us weer libje met het en ziel.
Lid us Heer, jouw leefde sjen. O Heer, jaar us gebed en lid us roepen bij u komen.
mij, Heere, jouw wegen te witten. Leer mij jouw paden. Bewen mij in jouw trouw en beleer mij. Want jou binnen de God die mij uitreidt. Op jou wacht je ik al den dag. Meesken wij ontzag van de Heere binnen eigen mij hem. En hij maakt haar symbool bekend. Ik houd de egen allen op de Heere, want hij zal mij voeten uit het net scoren. Keer jou naar mij ta en wees mij genedig, want ik ben eenzaam en ellendig. Jou, mijn benauwde het de romte en bevrij mij van mijn angsten. Sjoch naar mijn ellende en moeite en voor jou al mijn zonden.
Evekens en op jochtens mag je de wachtuur bij houden. Want ik wacht je op jou. O God, verlos Israël van al zijn beneringen.
Bij de lezing van de Joen had Marc Chagall een ets maken. Een afbeelding van die ets staat in de liturgie en als het goed is die op het scherm te zien. Aan de hand van deze ets wil ik wat zeggen over de lezing. We zagen een in elkaar doekt figuur. Zijn eigen staan dravig. Ze zagen ons net aan. Hij had grote handen, maar docht er niet mee. Ze binnen stilvallen. Hij had zwarte kleren aan. Die had de mantel hielendal om hem heen lutsen. Hij had hem waarom lutsen, in hemzelf. Alle vensters en alle dwarren binnen dicht. Naast hem lag een boek. Maar dat boek, mooi verhaal over Abraham en Mozes. Hij leest er net meer in. Het kan hem net boeien. Rechts, bovenin, staat de zinnen te strielen. Maar net voor hem. Hij zit met de reg naar het licht. In de zinnen staan er 4 letters. Het is Hebreeuws. Het binnen de 4 letters van de godsnamen. J, H, W, H. Ik zal er wezen. Voor die, voor jemme. Er is wat vreemds aan de hand met die letters. Ze staan in spegelschrift. Het is de naam van de eeuwige. Maar troch dat spegelschrift is dat net direct te zien. En dan is er nog wat. Normaal binnen het dikke zwarte letters. En je ziet weer alleen de boetenste lin van de letters. Van binnen ben ze leeg. De godsnamen. Maar nog net invullen. Efter de in elkaar doekte man een engeltje. Het stiet de man aan. Om hem om te keren. Naar het licht te zien. En naar die mysterieuze 4 letters. In de lezing docht de tweede Jesaja verslag van zijn roeping. Waar de man krijgt wie, is dus net oerleveren. We weten alleen dat er balling in Babel wie. 4 van hoes en heem, likkers zijn volksgenoten. Zo'n 150 jaar lang hien de Babyloniërs de tempel van Jeruzalem maar de groen gelijk maken. De moorden van de stad delhellen en een groot pad van de bevolking voortviert naar Babel. En hier in de vreemde, zo'n 1600 kilometers van huis, een paar generaties verder, wordt er Rob. Wordt er hem uiteindelijk roepen om zijn volk te troosten. Troost wil hier zeggen, hij wordt uitdagen. Uitdagen om uit zijn schulp te komen. En hem
om zijn omjouwing te tonen. Hij moet doorheen komen om oren te helpen de verbinding met de vrouw en om haar heen bij te verbinden. De vrouw zat hij er nou jood dag heen leidt. Hij en zijn volk gaan nou lang genoeg als een innoorddoekt protje vertriet om Babels stremen zitten. Dat moeder lezers hadden in de benering hier, weer begrijpelijk. Alles wie hadden op vrede wijze ontnomen. Hals op kop, huis en hutten verlitten, gewoon liefsten efterlitten matten. En op een lange tocht, naar een onbekend en onzeker toekomst, reisgenoten efterlitten matten. Om ze van uitputting net verder kennen. Langs me, naar wat wie en vertriet om wat verlen gien is. En het daaruit voortkomend zelfsbeklag en zelfsverwijt. Hier dus ellende ek voort te komen west. Wat hier oors oorpakt maken. Dat is de stemming. In die moedeloze situatie wordt er op het schouder tikken. Roepen om hem zelfs en oren aan te moedigen en te helpen, om dat langje naar jeder tijd en het zelfsverwijt los te laten. Want als men daar in hangen blijft, blokkeert dat de waai naar de toekomst. Het spreekt vanzelfs, vertriet met zijn tijd en aandacht ha. Inkeer en zonder besef is net verkeerd. Het helpt je om er efter te komen met het speekroen is. En om nieuwe wegen te ziekje. Maar betiet of let, komt de tijd om dat efter die te letten. Om je opnieuw met de vrouw om je heen te verbinden. Om weer deel te nemen aan het heden. Treest mijn volk, wordt hem daaropen. Maar de man zocht dat net zitten. Rob, wat moet ik roepen? Een mens wordt hennen en stiert. En komt er ooit verroring in de situatie. Hoe moeten wij, hoe moet ik, in deze vijandige omjouwing ooit weer grip krijgen op ons bestaan? Laat steen vertrouwen dat ik de moeite waardig ben om deel te nemen. Het boek naast de profeet, het Oude Testament, het boek met oude verhalen. Zo zes hem niet. Hij is geen Abraham. Geen Mozes. Geen uittocht naar het beloofde land. Hier geen bevrijding. Hier is onderdrukking. Maar handen en voeten boen. Een uitbuitend systeem. Het is crisis. God is voor hem een leeg wudden, zonder betjetting. Ik zal er wezen. Waar dan? Hoe dan?
ene in hem. Klinkt een stem. Sa kist net, sa mooist net. Keer die om. Blijf net maar de reg naar het lucht zitten. Blijf net hingen die langs me naar wat west had. Sjoch om die henne. Ik ben bij die. Maatje een boy in een woestijn. Delten met ophegen worden en bergen en hichten sluchten. Hoe dan? Waar dan? De oproep om in joerduistige omstandigheden, hoe zwier en dreig ik, speuren. Speuren naar mogelijkheden. Nou, ik krijg dat in een godsje om de omstandigheden bij de baas te worden. Ik in een tijd van crisis binnen er mogelijkheden, maar je maakt ze wel ziek. God zal er wezen. Ik hier, ik nou. De letters binnen nog leeg. Maar dat weten ze van Mozes. Ik krijg trochters in volk voorgaan is. En er efter komt wat het betuurde. En ik Abraham wist net waar erom begon. Wist die oude verhaal over Abraham en Mozes, het binnen niet oors als uitnodigingen. Een uitnodiging om ons bestaan uit te speuren op nieuwe kansen. Om lichtpunten. Om zelfs een licht te wezen. Toch je houding, toch elkaars niet te verlichten. De tweede Jesaja, zo bliek het uit de volgende haardsteken, had die nieuwe kansen ontdutsen. In de wetten van de nieuwe Perzische koning Kores. Die joegen hem de kans om de koning toestemming te vragen waarom te gaan naar Jeruzalem. En daar op een nij wat van meerskipsleven en tempeltjes te beginnen. Makkelijk zou het niet worden. En de nieuwe tempel zou naar alle gedachten net in skaat steen kennen van die oude Madochs. De mogelijkheid bleek er in één te wezen. Doet er dat een keer zeg, kregen de letters van de godsnamen weer inhoud voor hem. En hij wist wat hem te dwaan stier. Als een nieuwe Mozes zijn volk de eigen van de nieuwe kansen te openen. Ooreenkomen. Onmoedig je om op een nij op weg te gaan. Hopen jouw moed. Zet in beweging. Schept mogelijkheden. Zo wie uiteindelijk dochs het boek, maar de oude verhalen dat naast hem leidt, dat hem inspireren om haar nieuwe eigen te zien. Zien naar wat er ondergaan is, wat mogelijk is.
naar wat us te dwars staat. Met geduld speuren naar een uitwaai uit de crisis. Ook uit de crisis van us dagen. Migratie, klimaat en oorlog. Het alternatief? De conclusie loeken dat het te laat is. De problemen te groot. En dus van de brood uit te keren. Het binnen in uw tijd. De meesten die dus attenderen. Op mogelijkheden. Terug wien. En wetter. Dus los te worstelen uit de dictatuur van het gas. En zo kan ik nog wel even teruggaan. De Engelsjes van mij in deze tijd binnen Greta Thunberg, Marianne Middelsma, Flodor Zelensky. Ze lieten u zien dat ik midden in een benering de meesten nodig binnen. Die het roepen. Houd moed. Deze winter zal een barre winter worden, maar we zullen ons herinneren. Net hoe slim het weer, maar hoe we er terugkomen binnen. Een uittochtsverhaal. Dit wat de tweede Jesaja roepen. Treest mijn volksdags, zei Jemme God. Sprek Jeruzalem moed in en roep haar ta, dat het dien is maar haar slaventjenst. Dat haar schuld liekmaken is. Jeruzalem had uit de hand van de Heere de straf voor al haar zonden dubbeld en dwes hoorn. Er roept een stem. Maait zien de woestijn een waaierij voor de Heere. Maait zien de steppen een rom en jochtpaad voor us God. Alle delten moeten ophegen worden. Alle bergen en hichten slochten. Hulterige stegen moeten plat maken worden. En bergriggels verroren in vlak laan. Dan zal de glorie van de Heer hem openbaren. En al wat libbet zal het zien. Dat had de Heere zelfs zijn. Daar klinkt een stem, Rob. Ik vreeg je, wat moet ik dan roepen? Al wat libbet is als gas en net sterker als een veldblomke. Het gas verdroeg het, de blom verviel het, als de asem van de Heere de roer gaat. Zo is het, de meesken binnen als gas. Het gas verdroeg het, de blom verviel het. Maar het wut van us God houdt eeuwig staan. Klim op een berg, een hege berg, bode, maar blied nijs voor Sion. Zet in lood goed uit, bode, maar blied nijs voor Jeruzalem. Zet het lood maar uit en wees net skrutten. Zis het de steden van Juda aan.
Hier is je mijn God. Zo, hier komt de Heere God in al zijn kracht. Hij had alles in de macht. Het leen dat eruit betelt, had erbij hem. De belening die er jouwt, gaat voor hem uit. Als een hoerder zal er zijn keppel waaitje. Maar zijn erem helpt er de lam bij en oor. Hij draagt ze om zijn het. En duwt de skiep die het lamme had, hoeden naar de waterkant.
In het begin van Aukje Wijma. In het begin wie er het wut. Het wut is eeuwig, licht in het juster. Het had een gezicht kregen en wennen onder us. En wij verstaan het net. Wij rennen erom voorbij. Oont wij op een nij bennen worden. Net uit de menske, maar toch de geest te onrekken om te libben roepen om jochdragers en boodskippers van vrede en alle goeds te wijzen.
Heer us God, wij danken jou voor jouw woord. Woord wat richting jou wil aan us omgaan met een oor, met de ierde, met al dat wat us overkomt. Dat wij us daar toch aanspreken laten. Daarom bidden wij. Wij danken je voor deze uren van zongen, muziek, meditatie en gebed, van stilte. Dat wij ons dit toch kind en bemoedigen weten. Daarom bidden wij. Heere God, jou die de bronnen binnen van hopen, van liefde, vertrouwen, wil buis wezen. Opdat us ontbreekt. Daarom bidden wij. We bidden om moed, om kritiek te ontvangen. Om een eer, om jouw stem te vernemen. En het om lief te hebben. Maar ik de moed om mijn oren eigen te zien. En het goede te dwaan. Daarom bidden wij. We bidden voor mensen die confronteren worden met ziekte, ongemak, mismoedigers. Dat er mensen binnen dit ze moedje, dit harren bemoedig je, toch haar maar leefde en geduld bij te staan. De moed ha om ik maar lege handen te staan, maar wel op wacht blijven. Maar hopen, vertrouwen in een toekomst. Daarom bidden wij. Wij dragen in het bijzonder aan jou op, Gerwin Hoekstra. Heer, wees bij hem. Wij zijn ouders, zijn zusters, vrienden,
wil haar mijn liefde omringen. We bidden dat het haar een jong worden mooi, om elkaar in liefde los te laten. Dat er meisken om haar heen binnen, die het wacht horen, die het haar een tijd en ruimte jouwen, om op eigen wijze elkaar nabij te wezen. In stilte brengen wij bij jou dat wat u persoonlijk rekt. Vanuit jouw stilte, Heer, gaan wij elkaar en de vrouw met de meten. We willen elkaar bemoedigen, terug mooi naar te jongen.
gaan straks heen in vrede. En voordat we voortgaan, zongen we elkaar de zegen.